Gesloten deurtjes erop zitten. Je ziet Mertens ook weer de rode jaloezie. We moeten daar geduld voor hebben en respect voor hebben. Maar zoals hier. Elke week, ja, ze zou dat doen, ja. Het was een verrassing, mocht ik niet weten. De volgende deelnemer is de heer Cornelie Des. Maar moet zelf ook eentje nemen. Die presenteert ons een Duitse landwapen. Maar ook de naam Raalbeek heeft. Dus een giek is er eigenlijk op de wielen. En hier in dit geval zie je ook dat de vering bestaat uit een raamwerk. Dit rijtuig loopt ook heel licht en heel zacht. Waarom? Omdat zelfs de bomen achteraan het rijtuig. Je moet daar straks eens op letten als het rijtuig voorbij passeert. Dan ga je zien dat er nog een extra veer onderaan het rijtuig zit om de bomen te kunnen afveren. Meneer Klaas, ik dank je wel. Dus je ziet zo'n enkelspan kan Kim van even. Dat is het Duitse equivalent van de topbouwers in Duitsland. Dus Zimmerman, je kan er ook nog altijd de catalogus van terugvinden van de koetsen die ze toen bouwden. Dat zijn dus echt een van die beeldjes. Over de Ripitzamer hebben we al een en ander gesproken. Ripitzamer, dus bekende paardrassen van de Spaanse rijschool in Wenen. Dienstpersoneel wordt gereden. Maar een rijtuig wat ook door een eigenaar menner kan gereden worden. Ik dank u.